Van mij mag je beginnen. Ja, maar dat is wel erg plotseling, hè? Ja, zeg maar, wat moet ik nu weer zeggen? Ja, mooie zondagochtend, dit en dat. Dat vind ik een beetje lastig. Goedemorgen deze mooie zonnige morgen. Goedemorgen deze morgen. Wacht even. Goedemorgen deze morgen. Oh, wacht even, je was te vroeg. Dan zei hij in één keer nog weer te vroeg. Super zonnige morgen. Koen, hoe was je ontbijt? Dat ging goed eigenlijk, ja. Ja, een boterhammetje meuning en karamelkje erbij natuurlijk. Bak koffie? Later, hè. Dat doen we dan een uurtje later ongeveer. Hey, goedemiddag. Goedemiddag. We zijn hier te gast. Goeiedag. Nee. Kijken bij Bram Kools. Wat ze allemaal hebben te vertellen. Let op. We gaan kijken of je het redt. Brandneutels. Hij heeft het gered. Uw reporter ter plekke. Doe dit even aan. No worries. No problem. De mooie rondrit. Wacht even opnieuw, alsjeblieft, sorry. Ja, draait dat ding hoor. Rollen. Ja, dag. Mijn ontbijt, dat was heel lekker, maar een bakje koffie of twee. Hond er gezellig bij. Linkerhand, de rechterhand. Ja, we zijn hier te gast vandaag. Ik ben helemaal zeg. De cameraman. Poortje lappen. Hoppa. Ik ben op een klom, dat is gewoon gletsjes naar beneden. Wat was je ontbijt? Wat was ik kwijt? Ik was helemaal Wat niks. was je ontbijt? Mijn ontbijt, granola. Normaal krijg ik de zondagochtend altijd lekkere koe. Maar ja, de bakker haalt pas om 11:30, dus dat ging mijn koe. En mijn filterzakjes waren ook op voor de koffie, dus dan moest ik een baletje maken. Dus ja, voordat dat ding klaar is, dat duurt ook voor eeuwig. Dan wil ik mijn motor starten. Zegt hij ook bij zijn eigen, dikke mik. Als je moet je schatten, hè? Ja, maar dan krijg je hier zo'n reactie op, let op. Bram, waar staan we hier voor? Dit is een serie superstock trekkers. En welke koppelingsspeling gebruik je, welke bobweight? Dit is wachten, hè? Je was er naartoe aan het werken, niet? Bram, bedankt, salut, naar de voor. Ja, je doe je in de mazzel. Daar was laatst een... hoe ging die weer, hè? We zijn naar de mooie rondrit. Wacht even opnieuw, alsjeblieft. Sorry. Zouden we nou eigenlijk allemaal van die dijk hier af kunnen halen? Op diverse mogelijke manieren. Wat we doen, we beginnen met deze microfoon naar beneden te horen. Hoe vet dat die camera kan volgen. Ja, en dan? En dan kijken we gewoon wat dat de cameraman op zijn kop heeft. En hoe goed dat hij vast zit aan die camera. Hoe kan jij naar beneden? Hoe kan ik nou beneden? Nou, en vervolgens leidt die cameraman op zijn rug. Ik ga gewoon op zijn donder zitten en ik stuur hem alsnog naar beneden. Slappe hoen is ook een gave blijkbaar. Nou, de mooie rondrit. Ik brand hier weg, ik heb het hiervoor gezien. Salut, paraplu. Voor u, voor RTV. Scheldemond. Heb ik toch weer even goed. Test. Schuif, maat. 0, 0, 0. Bram, wat ben je hier allemaal aan het doen? Ik tel een beetje langzaam. Oh, daar heb je niet gelijk tegen die zelf erin. Nee, dat is UDP is dat. Wie? UDP, Wat is dat? met de pols. Hè? Met de pols. Oké. Bram, wat ben je hier? Bram, wat ben je?